Het Zilveren Wetter. Een podcast riegen over de skiëtnis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Ja, je bent er. Ben je? ben weg. Op het rij wel uit, weet je wel. Ben je er klaar voor? Ik ben er heel klaar van, jij wil hem heel wat. Ja. Het zit al in de holle en voor de rest zit het op het papier. Het Zilverwetter. Jouw twaan, salonpodium, mocht in de buurt wezen, best meer dan welkom. Kom erbij. Zie je daar?